Hoi allemaal, leuk dat je kijkt naar deze nieuwe video. Voor de mensen die me niet kennen, ik ben Sarah Verwoerd. En voor als je nieuw bent, vergeet zeker niet op die abonneerknop te klikken. Support your girl, put the notification bell on. Ik weet niet waarom ik Engels praat, because I'm Nederlands. Vergeet zeker niet te abonneren natuurlijk en de notificatie aan te zetten. Hier blijf je altijd op de hoogte als ik een nieuwe video plaats. Veel te veel van jullie, zoveel procent, ik weet het even niet aan mijn hoofd, zijn niet geabonneerd en kijken wel. Dus support me en klik op die abonneerknop. Dat zou ik super leuk vinden. Zoals je het niet hebt gezien, heb ik vandaag een shoplog. I love shoplogs. Jullie vinden het leuk. En ja, weet je. Ja. Het is echt geen goed verhaal. Ik heb vandaag een shoplog met onder andere Naked, H&M en Chicel. Naked ben ik echt heel benieuwd naar. Want ja. Ze hebben altijd zo geweldige dingen. Altijd als ik Naked bestel, dan ja, gewoon alles is geweldig. Ik heb zoveel items van Naked altijd aan. En ik vind echt nice items en outfit. Nou, ik kom echt niet aan mijn woorden. Ik weet echt niet wat er gebeurt bij mij. Als je zin hebt in deze video, vergeet dan zeker niet een blauw duimpje omhoog te geven. Geef een blauw duimpje omhoog als je van mijn shoplogs houdt. En als je vaker shoplogs wil zien, vergeet dus ook niet te abonneren. Klik op de abonneerknop en de notificatiebel. Dan krijg je namelijk een melding binnen als ik een nieuwe video plaats. En hoef je nooit meer een video van mij te missen. En vergeet ook niet te volgen op Instagram. Dus @sarahverwoerd. Lekkere zelfpromotie. Follow the girl. Ik praat echt niet normaal veel updates. Gewoon over mijn YouTube kanaal en over mijn leven gewoon. Ja, dat is logisch. Op mijn Instagram account. Ik ben de laatste tijd echt veel actiever. En ik vind het heel leuk om gewoon mee bezig te zijn. Ik plaats ook heel vaak swipe up links van items en zo. Dus een beetje als je outfit inspiratie wil. In Instagram. Is mijn Instagram. Goed. Platform. Cover. Van Naked heb ik een kortingscode. Die staat hier in beeld. En mijn hoofd is het Sarah20. Alles staat ook sowieso in de beschrijving. En voor Chicel heb ik ook een kortingscode. En dat is Sarah20. En ik krijg 20% korting op allebei. Dus best wel veel. Dus vergeet zeker niet de kortingscode te gebruiken. Het scheelt namelijk super veel geld. Ik ga beginnen met degene waar ik het meest excited voor ben. En dat is Naked. Kijk hoe groot. Het is niet normaal groot. Holy moly. Echt zo benieuwd naar. Oké, het eerste waarmee ik begin is het shirtje. Dit is een heel leuk shirt. Met schoudervullingen. En dat zie ik de laatste tijd best wel vaak. En dit vind ik echt mega cute. Gewoon een leuk detail. Gewoon, het maakt het een soort van chiquer. En dat vind ik heel leuk. Ik vind het sowieso heel leuk om een shirt te hebben met gewoon één even kleur. Gewoon wit of zwart of beige. Maar ik ga het dus al aan doen. Ja, kijk hoe vet leuk dit is. Ik vind het zo leuk. Ik vind het echt heel erg leuk. Het is echt een beetje moeilijk te zien, maar... Ja, super leuke schoudervullingen. Dan ziet het er zo uit. Wat chiquer. Het volgende pak is een broek. En ik heb echt heel veel jeans van hun. En het zijn echt, ik zweer het, de beste broeken die ik bijna bezit. Ik doe ze echt met liefde aan. En ik had nog niet een leuke zwarte broek. Dus ik heb hier een zwarte jeans. Ik hoop dat die... Net zo goed zit als de andere jeans die ik heb. Het ziet er wel goed uit. Ik moet altijd maat 40 voor mijn billen. Want anders passen mijn billen er niet in. Hij is altijd veel te groot bij middel. En dan moet ik helaas een riem om. Maar hij is gewoon billen gewoon niet in. Ja, het is gewoon een fout. Ja, dus dat zeg ik altijd maar bij. Dus het is niet dat de maten veel groter vallen als jij gewoon normale billen hebt. Ik heb normaal altijd maat 38. Maar met deze mom jeans moet ik altijd maat 40. Oh my god, ja. Wat een topbroek. Hij zit echt perfect. Hij zit helemaal niet zo heel los hier. Valt wel mee, normaal is het veel losser. Ja, hij zit echt gewoon gegoten. Gewoon. Hij zit echt super chill. Ik vind hem heel leuk. Aan de onderkant heb ik hem iets opgerold. Zodat hij wat korter is. Ja, dit vind ik echt gewoon een topbroek. Het zit zo lekker gewoon. Ja, love it. Heel erg cutie. Dan wat ik hier zie is een pakketje. Ik denk dat hier sieraden. Hier zitten de zonnebrillen in. Ik heb twee hele leuke zonnebrillen besteld. Ik ben heel benieuwd. Ik heb normaal nooit zo'n soort montuur. Dus very excited. Ik heb als eerst deze. Ik vond deze best wel gaaf. Ja, dit vind ik echt heel leuk. Dit is een kutkaartje. Je ziet hem lastig door die ringlight. Maar kijk hoe leuk dit is. I love this.
Heel erg leuk. Ah, love this. Ja, die hier hou ik echt van. Het is een soort pilotenbril, maar dan iets vierkanter. En dan... Ik dacht dat het iets donkerder zou zijn, zeg maar. Hij is best wel licht. Ik dacht dat dit wat donkerder zou zijn. Maar misschien is dat gewoon hartstikke leuk. Deze zie je de laatste tijd ook vet vaak. Ja, dit vind ik ook heel erg leuk. Deze is, heb ik nu dus in het vierkant. Dit is echt heel bougie. I'm a bougie ass bitch, you know. Ik heb deze ook in deze. Maar die zijn voor mijn gevoel weer een beetje... Het zijn nu maar de vierkanten geworden. Dus ja, I love this. Dus dat waren de zonnebrillen. Oké, het volgende wat ik zie is... Volgens mij een blazer. Ik heb dus al een blazer van Naked. En dat is echt mijn favoriete blazer. Het is een oversized blazer en ik heb hem zo vaak aan. Ik wil er eigenlijk gewoon nog een. Maar deze was volgens mij wel net weer iets anders. En dit is een iets ander stofje. Die andere is wat gladder en deze is wat zakelijker of zo. Ik weet niet of dat is, maar... Deze is wat minder oversized. Dat is ook wel leuk. Gewoon meer als jasje, gewoon als blazer erop. Ja, dit is heel leuk. Dit is niet echt een oversized blazer. Heeft hier ook leuke knoopjes. Maar gewoon een leuk blazertje over een outfit heen. Als je gewoon bijvoorbeeld zo'n saaie outfit als dit. Zo'n saaie shirt. Kan zo'n blazer dat echt vet leuk maken. Ja, hier ben ik echt kapot blij mee. Leuk! Oké, dan zie ik hier een doos. Dit zijn denk ik schoenen. Oh ja, oh my god. Deze zijn leuk. Dit zijn dus slippers. Maar deze zijn echt fancy, you know. Echt van die fancy slippers. Kijk hoe leuk! En ze hebben een dikke sol. En dit is toch vet leuk in de zomer. Want met slippers zie je er echt gewoon als een camping girl uit. En dit maakt het echt gewoon niet camping. Als ik het goed uitleg. Nee, maar het ziet er gewoon niet fashion uit. En deze zien er echt leuk uit. Stel, je gaat... ik voel ergens heen op slippers. Oh, ze zitten echt perfect en ze zitten lekker. Zo zien ze eruit. Zoek je dus een fancy slipper. Ik wil ze ook even zo laten zien. Zijn ze zo dik? Ik vind het heel erg chill en leuk. Ik zag deze dus en ik dacht, het is echt leuk. Maar, nou, natuurlijk niet voor nu al, want het is natuurlijk helemaal geen zomer. Maar ik zag ze en ik dacht, nou, ik vind ze wel leuk. Dus ik kan echt een, gewoon een outfit heel op. Meer fashionable maken. Kijk hoe leuk. Dan wat ik hier zie. Vissershoedje. En deze is in het... Ik heb dit nog nooit gehad. Zo'n hoedje. Dus misschien staat het me wel maar niet. Maar dit is in het beige. En dit is met een leer. Leren. Ik hoop dat ik hem pas. Want ik heb best wel een groot hoofd. Oké. Hoeden, dat is echt moeilijk bij mij. Het staat echt gewoon niet snel. Ik weet niet of ik dit goed op heb. Of wat ik hiervan vind. Oké, ik heb hier dus echt geen verstand van of een hoed mij staat. Hoe weet je nou of een hoed je staat? Wat vinden jullie? Ik heb voor het gevoel echt een soort Robin Hood ben. Een of andere Eskimo. Ik leek nu net op een... op een, hoe noem je dat? Ik leek net op een schipper of zo. Ik weet niet, staat dit mij? I don't know. Dan heb ik weer schoenen. Want ja, I love... Oh my god, deze is... Ja. Deze hak. Oh my lord. Ik ben de laatste helemaal into de hakken. Kijken hoe gaaf dit is. Dit is toch gewoon wat je wil. Ik hoop dat ze passen. I swear to god. Volgens mij viel de camera dus opeens uit. Maar kijk hoe een leuke hakken. I love this. Kijk hoe fancy ze zijn. Dus van achter hebben ze zo'n hele brede hak. En ze hebben dus zo'n vierkant platform. Ik vind hun voet altijd echt vet lelijk. Dus dat kan ik echt niet goed laten zien. Maar ja, heel erg leuk. Kijk hoe een fancy outfitje. Als we toch in de schoenen zijn, laat ik ook meteen de laatste paar schoenen zien. Oh, dit zijn ook hakken. Oh, ik hou van hakken. Oh, dit zijn hele leuke hakken, jongens. Oké, are you guys ready? Kijk hoe leuk dit is. Dit is een hak en er loopt dan zo een ketting over je voet zo. In een beige. Echt. Oh,
geweldig. Oh, ik ben hier zo excited voor. Kijk hoe geweldig. Ik vind dit dus toch echt geweldig. Ja, ik hou hier echt van. Het is misschien me being so fucking extra for no reason. Maar I love this. Alleen het enige nadeel is dus dat je ze wel hoort. Maar dit is toch geweldig. Dit is toch gewoon fancy. I love it. Het is best wel een laag hakje, dus dat loopt ook wel lekker. Ja, dat is top. Alright, en dan alweer het laatste item van Naked. Is dit. En ik kan echt niet zo goed herinneren meer wat dit is. Oh ja, dit is een heel erg leuk jurkje. Dit is een leren jurkje. Kijk hoe cute. Ik denk dat dit best wel heet is en het heeft hele leuke mouwtjes. Oh, dit is leuk. Ik ga het nu aandoen. Kijk hoe een leuk jurkje dit is. Echt. I love it. Het is, hij is ook echt perfecte lengte. Hij is gewoon lekker lang. Dus daar hoef je een soort van niet druk om te maken. En hij is dan even binnen zo'n beetje getailleerd. Oeh, ik vind het heel leuk met die, die zwarte hakken van net eronder. Hoe leuk is dit? Ja, dit is gewoon echt iets voor mij. Dit is gewoon echt wat ik heel erg leuk vind. Oké, dat was mijn naked haul. Oh my god, nee. Ik heb nog oorbellen. Oh yes. Eerst heb ik deze fucking leuke zilveren. Deze heb ik voor mijn verjaardag gekocht. Want ik heb een hele leuke zilveren glitterjurk. Ik ga ze niet allemaal indoen, maar ik ga ze wel even laten zien zo. Kijk hoe leuk dat is. Voor een zilver glitterjurkje. Oh, I love that. Dan heb ik... Holy shit, deze zijn groot. Oh, ik had echt niet verwacht dat ze zo groot zou zijn. Maar dit is ook best wel... Dit kan ook echt wel leuk zijn. Is vet leuk op dit jurkje. Kijk hoe leuk dat is. Ja, dat is heel leuk. Ik vind dat het wel heel zwaar is. Oh nee, ze voelen best wel licht aan. Het zijn niet hele zware metalen. En dan als laatste... Nog heel leuk ringetje. Deze is gewoon net even wat groter. Gewoon vet cute. Oeh, deze wil ik meteen in. Deze wil ik meteen in. Dit is gewoon leuk, klein, subtiel. Vet leuk. Kijk hoe leuk dit is. Woo! Ik heb gewoon een samenwerking met H&M, jongens. Kijk hoe vet dat is. En H&M is echt gewoon iets groots. Weet je wel, H&M is echt... Ik dacht, ja, aan hem samenwerken. Er zit hier veel in. Het eerste wat ik zie is deze mega leuke trenchcoat. Oh, ze hadden een leuke trenchcoat bij de H&M. Niet normaal. En ik heb, of course, de leukste uitgekozen. Ik heb hem in de maat M. En hij heeft fucking gave details hier op de schouder. En ja, hij is natuurlijk mega lang. Ik ga hem aandoen. Ja, echt geweldig dit. Ik vind het zo... fashionable en trendy staan. Okay, even kijken hoe die eruit ziet als hij dicht gaat. Dan is het dus zo. Hell, dit is, ik weet niet wat loving help. Maar het ziet er een beetje raar, want je ziet de onderkant niet. Hij is echt vet lang, maar ik vind dit echt zo leuk. Gewoon, je kan hem ook, hier heb je een knoop. Je kan hem ook zo dragen met dit zo. Dat vind ik ook leuk, maar echt een vet leuke trenchcoat. Oh, love it. Oké, het volgende wat ik heb is volgens mij een rokje. Dit is een soort beige rokje. En ik heb hier ook een beige topje. En ik heb natuurlijk nu een jurkje aan, dus ik doe even twee dingen aan. Ik denk dat dit misschien best wel leuk op elkaar gaat staan. Dus ik ga dit even aandoen. Ik heb het nog niet laten zien, maar dit is het rokje. Vet, vet leuk. Ik hoop dat ik hem pas. En dit is de top. Ook heel leuk. Oh, wat leuk. Heel basic, maar echt leuk, man. Het is echt hetzelfde kleur zowat. Wow, dit zijn twee fucking leuke items. Ik heb alleen nu een beetje de verkeerde BH onder dit topje aan. Maar ja, jullie snappen het idee vast wel. De rok is alleen echt... Nou, hij had zeg maar echt niet een maat kleiner moeten zijn. Alleen, nu zat hij hier aan de... Als je het kan zien, zat hij hier nu echt heel wijd open. Dus ik moet er eigenlijk iets van een... leuk riempje omdoen, zodat het niet zo wijd overal staat. Het is wel echt een vet leuk rokje. Ik vind het echt heel erg leuk. Kijk hoe een leuk rokje. Oh, wat leuk. I love it. En het topje is ook heel, heel leuk. Alleen ik heb een beetje verkeerde BH onderaan.
heb ik hier nog een zwarte broek. Ik was even vergeten dat ik dat bij Naked ook had besteld. Maar zoals ik zei, heb ik er dus nog niet eens één. Dus in principe is het ook niet erg. Dit is dus een mom jeans, high waist, ankle length. Heel, oh, maar deze heeft een leuke rafeltje aan de onderkant. Dus die is wel wat anders. En deze voelt ook iets meer stretchy als die van Naked. Dus ik ben heel erg benieuwd. Ik heb gelezen bij de recensies dat deze echt 1 of 2 maten groter moet. Dus ik heb in de maat 42. Ik hoop dat het goed is. 42 dacht ik echt van, I'm a fat ass bitch. Maar ja, ik had echt gelezen om echt maat groter te nemen. Want iedereen zei, way too small. Oké, ik snap nu echt wat er wordt bedoeld. Dat je 2 maten groter moet nemen. Hij zit. Maar hij zit wel echt, zeg maar echt, dat je adem in moet houden. Hij zit echt heel strak. Maar misschien moet je dat ook een beetje loslopen. Ik heb dat namelijk vaker gehad met broeken van H&M. Dus ja, op zich kan het wel gewoon. Ik vind hem wel heel leuk. En hij zit wel gewoon goed. Hij is niet zo stretchy als ik dacht. Ja, het is wel gewoon een hele leuke zwarte jeans. Ik vind het ook wel leuk met dit topje erop te houden. Je moet wel echt een maat of 2 groter nemen. Want ja, anders... Ja, hij is niet zo heel stretchy. Maar misschien kan ik dat nog een beetje erin lopen. Want... Dat is altijd met echte jeans. Als dat van echte jeans is, dan kan je het maar iets uitlopen. Weer eens in deze schoenen. Want deze passen hier perfect bij. Dit zijn hele leuke lovers. Hoe troep het hier is, dat wil je weten. Kijk hoe leuk. Hele schattige lovertjes. Nou, wat een cuties. Kijk hoe cute deze zijn. Heel erg leuk. En echt perfecte maat. Nou, heel erg heel cute. Gewoon leuke lovertjes. Loop lekker. Dan, wel iets wat ik heb besteld. Is echt heel loserachtig. Maar ik draag altijd sokken van H&M. En het zijn gewoon de beste sokken die er zijn. Het zijn altijd, ik heb altijd die sportsocks. En die zitten echt soort met om je enkel, om je hiel zitten ze ook nog met een soort... Ja, dit is eigenlijk mijn beste sok ooit. Dus ik heb deze gewoon besteld. En van die siliconen heel. Dat die van die lagen doorgesneden. Dat je alleen je tenen bedekt. Dit zijn gewoon, ik heb altijd sok van H&M. Ze zijn echt top. Dan heb ik, deze legging heb ik al 2 keer. Eentje zit echt een gat in. Die ga ik echt weggooien. En één, die heb ik gewoon altijd aan. Ik heb deze in de maat M. Het is een sportlegging. Gewoon een zwarte, simpele sportlegging. Ik heb deze, die eerste heb ik echt, nou denk ik wel al 5 jaar. Het is gewoon de beste legging ooit in mijn leven. Hij zit zo lekker. Hij is gewoon echt, ja, top. Ik heb deze legging gewoon super vaak aan. Gewoon vaak aan onder outfits ook. En ja, dit is echt, denk ik, het item wat ik heb gekocht. Wat ik het meest heb gedragen ooit gewoon. Het is gewoon zwart. Het ziet er echt uit als een sportlegging. Dus je kan het ook gewoon onder een trui of zo aan. Ik vind het zo chill zitten en ik wil er meer. Want ze zitten altijd in de was. En die met het gat doe ik eigenlijk nooit meer aan. Want ja, denk ik, zit het gat in mijn knie. Maar... Ja, het is zo chill en ook gewoon voor sporten. En ik denk dat ik gewoon 1 voor sporten hou en 1 gewoon voor echt outfits. Dat ik niet zo'n vieze sportverlemmende ding aan heb. Dus deze ga ik denk ik gewoon voor outfits houden. Ik ga deze nu aandoen, want het is echt, ja, best aankoop in mijn leven. Ja, dit is gewoon zo'n chille legging. Echt, oh, heerlijk. Ik kan er zo lekker in bewegen. Nee, hij is echt top. Ja, I love it. Hij is ook best wel high waisted, dus... Dat maakt je buik ook iets platter. Dat is ook chill. Woo! Helemaal excited. Ja, ik vind dit dus echt... Dit is mijn favoriete legging. Dan het laatste van H&M heb ik een bikershort. Want ja, wat ik dus vaak heb is een jurkje. Dat als je bukt en je billen ziet. En daar wil ik graag een bikershort onder. En deze was van een hele mooie stof. Ik heb nu echt eentje van een zo'n legging stof. En dit is echt gewoon, ja... Een mooi zwart broekje. En ik denk dat deze misschien best wel corrigerend is. Dus misschien... Dat het je buik wel een beetje in. Hij ziet er echt heel klein uit. Maar hij is echt super stretchy. Dus ja, ik ga deze even aandoen. Het is eigenlijk gewoon precies wat je wil met een bikershort. Hij zit perfect. Hij zit super lekker los. Ja, hij zit echt super chill. Echt top. Echt heel chill. Love it. Dit is ook echt chill voor om in te sporten eigenlijk. Maar ik wil ook niet overal in gaan sporten. Ik sport niet eens. Wat zeg ik? De sportscholen zijn niet eens open. Dan heb ik nog 3 items volgens mij. Of 4 van Chiquelle. Dus... Niet zoveel meer. Oh ja, hier heb ik een hele leuke beige bikershort. Ik ben helemaal in de bikershort opeens. Dit is ook een... Oh mijn god. Dit lijkt net voor iemand van 12. Nee, maar dit zijn echt van die hele stretchy dingen. Dus dat is wel chill, man.
ML is het. Nou, dat moet vast wel goed zijn. Ik ga hem even aandoen. Oké, volgens mij schijnt dus mijn string door. Deze is echt niet normaal high-waisted en heel stretchy. Het is echt van een super lekker stofje. Ik vind het ook echt top. Ja, deze zit ook heel chill. En ik heb dus ook namelijk een beige jurkje waar ik graag een beige spijkershirt onder wil. Dan heb ik dit hele leuke topje. Bij de mouwtjes aan de voorkant zeg maar zo'n kettingtje. Dus dat is ook heel super cute. Heel super cute. Echt. Oh, op een gegeven moment kom ik zelf nog maar uitstaan. Oh my god guys, check dit leuke topje. Dus hier heel leuk zo'n kettingtje zitten. Ja, dit is echt heel erg leuk topje. Ik weet niet of ik dit echt op elkaar vind staan. Het is wel heel... Oh my god, je zit zo erg mijn string doorschijnen. Ja, heel leuk. Dit is denk ik veel leuker op gewoon een leuke soort spijkerbroek of zo. Dan heb ik hier een rokje. Heel schattig zwart, simpel, ruffel. Een broekrokje. Wat handig. Oh, dat is zo handig, want als je dan bukt, dan zie je gewoon een broekje plaats van hele kont in je. Iemands gezicht. Oh, vet cute ook. En vet cute. Oh, dit vind ik echt heel leuk. Heel leuk voor de zomer. Ik koop al helemaal zomerkleding. Maar ja, weet je, ik ga geen winterkleding meer kopen nu. Dit staat denk ik ook best wel leuk op elkaar. Als je dit er zo in doet. Heel erg leuk. Hoe leuk. Zo'n broekje. Oh. Nou, ik ben echt niet helemaal te spreken over de items. Ik heb hier als laatst. Oh, hele leuke body. Het is een body zo, dat zo gaat. Niet normaal leuk. Je moet hem ook echt aan als body zo. Dus je kan hem niet knopen, maar ik weet niet hoe je naar de wc wil. Maar nou, dat moet je dus maar gewoon zelf uitzoeken. Kijk hoe leuke body ook. Nou, echt, ik heb echt niet normaal veel leuke items. Alles is echt gewoon geweldig. Mijn hoofd is echt ontploft. Ik heb zo fucking veel. Bizar. Oké, sorry voor mijn schatgebruik. Ik kan niet meer praten. Ik kan gewoon niet meer praten. Oh nee. Ik heb zo bizar veel leuke items. Ik kan het gewoon niet geloven. Ik ben echt... Oh my god. Het is niet normaal veel. Ik had niet verwacht dat het zoveel zou zijn allemaal. Dus sorry als het misschien een beetje lang gaat duren. Ik ben helemaal... Gewoon slap in mijn face. Gewoon als je zoveel leuke items hebt, dat is gewoon niet normaal. Ik hoop dat jullie de video leuk vonden. Ik ben blij dat ik het heb gemaakt in een video en niet in een weekvlog heb gedaan. Ja, alle linkjes, maten, alles staat natuurlijk of course in de beschrijving. Check de kortingscode, die staat ook allebei in de beschrijving. Vond je video leuk? Vergeet zeker niet een blauw duimpje omhoog te geven. Wauw, echt. Geweldige items gewoon. Ik kan er niet over uit. Ja, ik ga nu snel mijn les volgen. Vergeet zeker niet te abonneren. En natuurlijk mij te volgen op Instagram. Dan wil ik je heel erg bedanken voor het kijken. En tot de volgende keer. Doei!